Tanah tumpal darahku, di sanalah aku berdiri. Jadi patu menggita Indonesia kabangsaanku, kabangsaan tanah airku. Marilah kita bersatu, Indonesia bersatu. Wil je wel zien kloppen? Schieten, ham, schiet. Ik zeg, ik denk er niet aan. Het schoot niet klaar. Ja, ik heb ook heel wat waarschuwingen gehad. Nou, die gewond waren, die bleef liggen. Ook erg. Ja, ze werden nog beroofd dikwijls. Hé? Ja, ik heb collega's gehad die nog aan ze lagen te... Nee. Of, ja, nou. Soms dag in dag uit en soms was het weken rustig. Daarom, wij mogen als Hollanders niks goed praten. Het fout was fout, klaar. Ja, daar heb ik schuldgevoelens over. Ik ben medeschuldig, klaar. Ik had wel kunnen weigeren, maar ging de gevangenis in. Ik kan me nog herinneren dat we op een patrouille waren in Ngawi naar Kotjali. We hadden twee ploppers gevangen. En die ene, het was nog een joch van mijn leeftijd, 20 misschien. Misschien een wel jonger. Maar net al. Maar toch. Nou, ik zeg, als we vlak op de kost zijn, dan geef ik een stoot in je rug en neem je de benen, hoor. Oh ja. En het is gevlucht, dan heb ik in de lucht geschoten, net alsof ik... Ze vochten voor hun vrijheid. We hadden in Indonesië niks meer te maken. In Indonesië was het vrijgemaakt door de Japanse capitulatie. Maar wij wilden dat prachtige volk weer onder ons... Nooit mogen doen. Nu dan maar de gevangenis in, maar nooit meer. Ik had het nooit moeten doen, maar ja, dat is... We hadden een vuurpeloton, hè? En een van die jongens van het vuurpeloton, die lag onder mij. Ik lag erboven. Werd ik wakker s'nachts, ik denk, zal ik hem helemaal verrot slaan? Zo'n vuurpeloton, je weet wat het is, hè? En zijn schoenen had ik onder het bed een stuk weggegooid en het nijd. Iedere plopper was schuldig, vonden wij. Dus die uiteindelijk kregen ze allemaal de kogel? Ja, ongetwijfeld. Nou, ik heb er eens een keer bij gestaan, ik erachter stond zo. Nou, ik kon ze wel uitschreeuwen. Babardi. Mag ik je geweer even hebben, Toan? Ja hoor, hier. Neem ik jouw kleding. Nou, die kreeg ik schoten werpen. Daar moet ik ook een foto van hebben. Die bovendijbeen hier en een in mijn bos. Maar ik was zo genezen. Ik vond het helemaal niet zo erg. Dat is zo gek. Ik vond hier in de gevangenis vond ik heel prettig werken. Nou, dan kon je iets voor die mensen doen. Je kon wat eten en drinken extra geven, weet je, aandacht geven. Schuldgevoel afkopen. Wat? Je schuldgevoel een beetje... Ja, kon je schuldgevoel een beetje kwijt. Want het waren geen boeven, hoor. Of... Nee, helemaal niet. Ze vochten voor hun vrijheid. En die wilden wij hun ontnemen. Nou zeg... Indonesia, kabangsaanku, kabangsaan tanah airku. Marilah kita bersatu, Indonesia bersatu. Indonesia raya, merdeka, merdeka is vrijheid. Indonesia raya, merdeka. Indonesia raya, merdeka, merdeka, rakyatku, Indonesia.